met je. Ja, dat gooi je. Ja, die gooi je bij. Ja. Ze wil wat wien in de microfoon had, denk ik. Klopt. Wat even een aarde weer. Kijk, Nederlander is net leuk, maar steeds de vlag op aan. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je bent joggen. We hebben alles in de kastjes en nu spitst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je bent joggen. Ja, we zijn weer onderwijs met Us Knauske en wol op wij naar Harmelen. We gaan naar camperplaats Polderhaan. En we staan daar te jaren met de smitjes, dus dat wordt altijd feest. Leuk dat jij met mij binnen en welkom bij deel 1. Nou, na een beetje geknoeien op een camperplak zelf, ik wie een beetje verkeerd erin, stieren we toch eindelijk de plak. En kunnen we even een moertje met de smetjes. Ja, dat gooi je. Ja, die gooi je bij. Ja, Ja? Gooi je. bij de regering, hè? Oh ja. Nou, Ja, dat in de doos. is alleen welkom. Nou, gearriveerd. Er is maar een peesje van een senior. Hè? Ja, de Polderhaan. Prachtig plakje, hè? Just dan alles wel aan. En het sanitair? Dat weer gewoon goed. Nou, de druk er al. Maar aanstonds klusje. Want wat waar kwam ik achter onder de driep, dat is dat onze sproeiinstallatie die doet het net. Dus misschien een slankje los of zo. Moet even zien. Oh. Nou, daar krijgen we les van. We doen eerst even een drankje. Even een slotverrekening even voor dat net. Wij gaan bij die tafel gaan we zitten eten. En dat had de directie krijgt beslist. Dus daar moeten we in conformeren. Maar, Dat heb ik die keuze. wat hadden ze kan kooi? Wat hadden ze kan melken? Ja. Snap je natuurlijk. Altijd deed is het Jantje Widow, zei ik. En toen zei hij van altijd zien kat en kool weer. Ik wil altijd zien kool. Ja, dan weet je net een kat hoor. Ja. Maar dan kon je de kool melken, net een kat. Melken, zei ze. Ja, daar zitten we heel erg op een wien. Het is ondertussen 7:08. We moeten eens een keer wat eten, hè? Maar mooi plakje hier. We zijn opverredend door de mieren. Dus hij rijden van die mieren. Denk je, zou hier.
Alles is mier. Ze wil wat wien in de microfoon had, denk ik. De eigenaar van dit camperplak is een enorm creatieve man. Hij had de oerel op het camperplak had er van deze mieren had er maken. Ze zijn maken van stiel en stien. Als we met de smetjes een paar binnen, dan is het altijd wijnen. Dus dat doen we nou ook. Dat ergens meisje aan het is. Ja, maar het is wel zo. Klop. Wat even een aarde weer? Op zijn pop. Nou, Willy had daar alles onder controle. Dus ik had het idee dat het goed komt. Dan kan ik mijn gerust hard even zetten. Nou, het is ondertussen een kwartier uit Nyon. Maar ik krijg het eten op. En dat hebben we weer daar. En dan zo, op het eind van de dag, wordt het tijd om even te ontspannen. We gaan even leer smieten. Nou, je moet wel leer smieten. Dus smets die er al. Ik zit even zien of ik hem zo'n ding in de nek smieten kan. Nou, dan gaan we. Dit is de lijnen. 1, 2, wat er is. Oh! dat valt nog wel aan, hè? Dat is dom, ik denk ik kan heel eind smieten, maar... Oh, mocht die ook. Maar wie mag wel beide hetzelfde gaan? Doe hij dat uit zo. Dat is net nog. Nou, oké. 1, 2. Oei, nou, tol. Ja? Oh! 400 meter. Ik pak er geen wat zo hier uit. Ja, nou ja, goed. De lijst op 16 meter. Zie je het? Nou, dat weer muziekje. Dat is dom. Snap. Ja, dat is heel dom. Nou, ik hou hem gewoon te lang vast. Dat mij niet doen. 1, 2. Pop. Verdorie, nou zult je zien. Zo gingen de wij waren we steeds fanatieker en waren we steeds feller. Ja, dat was won. 1-0, maar het spul is nog net 1. Ja. Machine, dikke 18 meter baas. Wat? Ja, dikke lul. Zo. 16 meter daar. Hier. Hoppa. De regering zult ook even beziekje. Oh. Dat is... Oh. Dat is heel dom. Ja. Ja. Oh. Nou. Nee. Ja. En zo klopt het spreekwoord weer. Aldoende leert men.
Maar naar binnen. Het wordt kouder. Die boer die hier nou een jaar in. Volgens mij wel. Ben we hier een weekendje voor het begin het jaar in? Nee, sleep. Ja, sleep. Sleepslang. Er zit verschil in bij hem. Ja, de slangen. Maar wat komt er door die slangen? Stront. Oh, jaren. Zo. Begin de Smitjes een camperweekend aan ben. Mijn ontbijt en lunch. Nou, we beginnen maar met het ontbijt. Die Smitjes die hadden natuurlijk een weekendje hadden gekregen. Maar nog vreemd er om 14 dagen. Of om 14 dagen. Eerst ik een foto sturen van een document. Ja, wij weten niet meer krijgen wat erop staat, wat we hier maar beloofd hadden. In het document hebben we net een foto van besloten. Oh, gelukkig. Maar dan Ik werd het leuk te hollen. weet maar niet in die. Ja, inderdaad. Ja, dat is nog hollen, ja. Oh, Ja, ik heb wel het een en ander laten zien. Ik heb je voorbereid. nou, helemaal goed. Oh, heerlijk. Ja. Bedankt, hè. Had je maar zeker weten dat het geen 14 dagen is. Nee. En we zullen het goed door. Dat hoop ik al. Ja, ze had krijg. Ja. Op mijn klompjes, die had ik van mijn dochter gekregen. Hè. Ja, maar toen zie je dat en dan Nou, zo goed als. Bij bidden. Oh, daar. Ja. ook. Kun je net zien. Nee, zo net. Nou, die mag me lekker eten. Ja, je merkt. Het is 3 mellen. Ja, Nou, striemen. hoi. Hoi. Nou, wij ontbijten ik even. En dan maar naar de Smitjes om een bakje koffie. Ik heb het een beetje weer rondverzien. En de rest van de dag even plannen natuurlijk. We moeten naar de andere kant verhuizen. Maar koffie bij de Smitjes. En nog steeds net helemaal droog. Maar het belooft in ieder geval knap water worden die wordt. Of tenminste van de media. Dus Koffie, ja. Ja. Zijn pakken bij? Tante Willy er ook bij. Tante Willy had er wel een mooie daar hier. Die speelt voor Hami. Ja. Voor Hami. Nou, we hebben besloten we gaan met de fietsen. Het moet door een uur ongeveer wat droog wezen. Dus de fietsen die staan nog achter op de knauws natuurlijk. Dus die moet er even aan en dan kun je met die voort. Ja. En maar praten. Nou ja, uiteindelijk ben de fietsen er toch ook aan en ben we dus de fietsen weer. Dit tripje is al even weer waarom. En ik had dan ook werkelijk geen idee meer wat het eigenlijk is. Als nu je het weet, zet het even in de comments hieronder. Dan weet ik het ook weer. En door. Nou, het eten op. Dus het fietsje maar weer op. Dat is maar al hoor. Zo, gaan.
Nou, we zitten de route weer op. Café de Kater zit hier. Ja. Waar ben je nou binnen? Geen idee. Het is in ieder geval een heel mooi plekje. We zijn op tijd weer om en dus mooi even een tijd om het camperplak even via de sint te letten. Al die mieren, weet je hem nou wel? Want wat je hem zongen had, wie al lang net alles. Bij de ingang zie je bijvoorbeeld een heel orkest. Als ze in detail besjust, is het echt prachtig goed het maken is. Nou, we starten de eindtune maar weer, want we zitten zowat weer op 20 minuten. En dat betekent dus einde vlog. Hey, leuk dat je hem bezoeken hebt. Word even naar beneden uit je naar beneden binnen. Doe hem naar Tom heen en zet het beltje even aan. Dan krijg je de volgende keer weer een vlog online komt, krijg je even een berichtje. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kan erop. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen. Okay, see you later. Bye bye. I'm out of here.